We staan nu in de tuin waar de oorlogsmonumenten vanuit de binnenstad naartoe zijn vervoerd en neergezet. Tot ontstentenis van toch wel veel mensen in Tilburg. Wat nog erger was, is dat bleek dat we de bevrijding van Tilburg op 27 oktober niet meer zouden gaan vieren. En dat heeft opa opgepakt met een jongere organisatie, een nieuwe organisatie. En we beloven in ieder geval om de komende jaren die viering te blijven organiseren. Om Tilburg toch dat feest te geven wat we al bijna 75 jaar vieren ter bevrijding van de stad. We staan bij het kanaal omdat het eruit ziet dat het kanaal verdiept moet gaan worden om er hele grote boten doorheen te krijgen. Waar we 30 jaar geleden al van zeiden, het zal niet nodig zijn, het zal economisch geen belang zijn. We moeten het gewoon eigenlijk niet doen om te voorkomen dat we in de wijk Reeshof dezelfde toestanden krijgen als in Groningen vanwege de gaswinning, dat we verzakte woningen beginnen te krijgen. In 2014 bleek plotseling dat door de fusie van de twee ziekenhuizen in Tilburg de huisartsenpost van de huidige plaats, en die ligt eigenlijk een beetje in het topografische midden van Tilburg. Tilburg is een langgerekte stad, maar die zou daar verdwijnen en die zou naar het Elisabeth ziekenhuis gaan. Je kunt mensen vanuit de Reeshof geen 12 kilometer laten rijden als ze in de vinger gesneden hebben. Opa heeft zich daar druk voor gemaakt, niet zozeer in de raad, maar wel in de wandelgangen en in gesprekken met de ziekenhuisdirecties. De ziekenhuisdirecties die zijn ervan teruggekomen en die hebben gezegd van nee goed, hier wordt een punt gemaakt en laten we dat advies opvolgen. Armoedebestrijding moet toch eigenlijk wel beter ter hand genomen worden en dat moet niet altijd gedaan worden alsof we geen geld hebben. Want als we tekort komen bij infrastructurele projecten, zoals een Stekelenburgplein of een Stappengoorgebied of wat dan ook, dan zijn er miljoenen niet erbij gelegd kunnen worden. Terwijl als we een paar duizend euro nodig hebben om een of ander sociaal project op poten te zetten, dan is er in één keer toch wel een tekort op van alles. Dus ik denk dat we daar die menselijke maat en de Tilburgers moeten weer een beetje centraal komen staan.